heeft uw outfit al klaar liggen voor dit weekend? Ik moet carnaval dit jaar helaas aan me voorbij laten gaan. Waarom? Ik vind het zelf ook heel erg, want ik ben er dol op. Ligt uw outfit al klaar? Ik heb geen idee waar het over heeft. Mijn outfit voor dit weekend? Ik heb geen bijzondere plannen. Als ik zo vlak voor het weekend zeg carnaval, wat zegt u dan? Veel plezier. U gaat niet beneden de grote rivier carnaval vieren? Nee. Ik ga wel naar de première van het Nationaal Ballet Matahari. Daar zou je ook een kostuum bij kunnen bedenken. Maar dat is toch iets heel anders. Nee, ik woon in Den Haag, daar doen we niet aan. Mijn zusje die stuurt dan elke avond stuurt ze een appje met geluidsopnames van de straat in Maastricht waar ze dan is. Daar moet ik het mee doen dit jaar. Ik heb het plan om naar Maastricht te gaan. Maar ik ben een beetje verkouden worden zoals u hoort, dus we gaan het even aanzien. U bent wel een carnavalsvierder? Ik was er eigenlijk nooit. Ik kom uit Den Haag, dus ik had het eigenlijk nooit zo meegemaakt. Maar ik ben er, toen ik de politiek in ging, een keer uitgenodigd en sindsdien wel een keer gegaan. Want het bleek eigenlijk heel leuk te zijn. Ik ben geboren en getogen Maastrichtse. En het enige echte en het mooiste carnaval is in Maastricht. En ook echt in Polonaise rondlopen? Nou, wel een biertje drinken. Wij doen in Maastricht niet aan de Polonaise. Ook hossen doen wij niet in Maastricht. Het heet sjonkelen, dus wij bewegen natuurlijk en we dansen op de maat van de muziek. Maar dat heeft niks met hossen te maken. Ik wens iedereen wel veel plezier in, onder beneden de rivier. Ik zou u aanraden, ga er een keer heen en laat u een beetje meevoeren.